Goedemiddag, dames en heren, vastelandveerders uit Wiert en de Boeteneeën. Welkom bij een nieuwe aflevering van Vastelandprogramma De Gewoon Verweer. Het komende uur gaan we samen met u het hebben over heel veel leuke vastelovend dingen. Het schoonste natuurlijk, wat is allemaal verbindt, de vastelovend, het schoonste feestdag van het jaar. Er schuiven een aantal vastelovendsgasten bij mij aan tafel. Zo heb ik vandaag een oud-prins van vastelandvereniging De Schuipjes. Daarover gaan we terug naar de jaren 80. Ook stonden er twee, ik zou er eigenlijk twee hebben. Twee optochtdeelnemers, maar het is er einde geworden op het laatste moment. Maar dat maakt niks uit. We gaan het even goed hebben over het bouwen van de wagens. En ik ga het met je hebben over de Prinsenwagen. Een hele speciale nog wel. En daar ga ik straks iets meer over vertellen. Een goed gevuld programma dus vandaag. Ik zou zeggen, goed te verzitten en geniet je. En de muziek, die is er Noël van Ronald en Karin. Ik leef alleen maar voor de vastelovend, door alles voor de optocht en de rood. En geef ze nu al 11 keer een reuntje, ik geloof niet voor die jongens uit de noord. De zolen hier verzeten van mijn school, wij hebben het allemaal gedaan. Met vastelovend heb ik mijn ene wist, een medaille van de prins. In onderscheidingen de nek, liet me helemaal te gek. Dat ruim ik van mijn bovenste dek. Met vastelovend heb ik mijn ene wist, een medaille van de prins. Ik ben de koning dan te wie, als ik in de spiegel kijk met een medaille van de prins. Hey. Oh. Prachtige medaille. Geweldig. Hier. Al mondje in de wagen aan het bouwen, maar kreeg je met geen middel aan de gang. De motor was kapot, dus moest ik douwen. De blaren stond me nu nog in de hang. Ik wist je zuster op de want oh jee, de wagen van de prins ging net voorbij. Met vastelovend heb ik mijn ene wins, een medaille van de prins. Zo'n onderscheiding in mijn nek, liep me helemaal te gek. Dat ruim ik van naar ons te dek. Met vastelovend heb ik mijn ene wins, een medaille van de prins. Ik ben de koning natterie, als ik in de spiegel kijk met een medaille van de prins. Met vastelovend heb ik mijn ene wins, een medaille van de prins. Onderscheidingen in mijn nek, liep me helemaal te gek. Dat ruim ik van naar ons te dek. Met vastelovend heb ik mijn ene wins, een medaille van de prins. Ik ben de koning dan te lief, als ik in de spiegel kijk met een medaille van de prins. Een medaille is mijn allergoedste winst. Had je die niet? Iedere aflevering van De Gewoon Verweer ga ik in gesprek met een van de prinsen uit het Wierterland. En voor het tweede jaar op rij heb ik er helaas geen kursverse bij me staan. Dus ook vandaag gaan we weer terug in de tijd om te kijken wie het is met een oud-prins. En daarvoor vandaag terug naar 1985. Cor, daar zie je weer. Ja, inderdaad. Je hebt bekend een abonnement, hè? Ja. Bekend wel. Ligt eraan wat het abonnement opbrengt. Ja, ook dat nog. Hey, 1985 was je land hier, het jaar voordat ik geboren werd. Moet je kijken. Dat is toch even alweer geleden? Ja, dat is even liedje, ja. Maar dat ken je nog als de dag van gisteren herinneren? Ja, dat kan ik me toch goed herinneren. Ja. Leuke tijd, hè. Ja. Wie is dat gegangen, Cor? Wie zijn ze bij je gekomen? Gewoon, omdat je nog wel eens een schuipjesbal ging en zo. En ze ken je natuurlijk van de Vlaamse, van de optochten. Dus op een gegeven moment denk ik gewoon dat ze gedacht hebben, ja, wie zullen we dit jaar gaan vragen? Ja. En het stond Bert Mikkels jas op de stoep. Ja. Ja. En toen dacht je eigenlijk, gewoon niet doen. Nee. Zeg, mogen we alsjeblieft een week bedenktijd hebben? En toen zag je, ja, dat is goed. Oh. Ja, het frappante broer.
in dat jaar wordt toen Ton Pieters, die wordt stadsprins. Ja. En die wordt bij me geweest voor te vragen, dan wil je adjudant worden. Dus ik denk, moet ik hier eens even met Ton in conclaaf. Wie dat we dat op kunnen lossen. Ja. Wat was Ton zijn reactie erop? Oh, dat moet je doen. Het wordt direct eerst wat te zacht. Dat moet je doen. Dan zeg ik, joh, maar ja. Ja, zag je, ja, daar FIFA had je dan. Dan zegt ja. Als je met kind gewoon gooi met. En als je niet kiest, dan ging je niet. Ja, dan ging het niet, hè. Ja. Dus je toen nog Bert Minkels zei van, ja, dat is goed. Dat doen we dan. Ja. En was dat in de tijd dan heel normaal, Cor, om te zeggen van, goh, mogen we toch een werk over nadenken? Want nu willen ze het vaak veel sneller weer. Dat weet ik niet. Dat weet ik niet wie dat nou misschien niet gaat. Dat doet ze niks met te maken. Nee, en ik denk misschien heb je er iets wat van opgevangen. Nee, dat had je kind natuurlijk. Nee, ik heb het ook heel net bij stilgestaan van, ja, het enige wat dit jaar wil bouwen en verder, wat er eigenlijk allemaal rond de meer kwam nog. Ja, dat wordt eigenlijk een beetje naar de achtergrond. Ja. Hoe heb je dat uiteindelijk ook gecombineerd, Cor? Want ja, je ziet zo'n land hier en je werd ook nog eens adjudant van de stadsprins. Ja. Wie denk je denkt mee kunnen gaan? Met Ton dan bedoel ik, hè? Ja. Ja, als de mogelijkheid zich vuurde, ik kan niet precies zeggen, je bent 10 keer met geweest of 8 keer of 5 keer, dat weet ik zo niet. Maar je zit wel een aantal keren er wel bij geweest. Ja. Oké. Hey, Noah's, in de eerste aflevering in de Prins uit 1975, daar vertelde je dat er toen eigenlijk geen recepties waren. Wie was dat in 85? Jawel, er waren verschillende recepties. Ook ging je in de tijd ook naar de receptie van de grote buurten, zal ik maar zeggen. Mm-hmm. En ook van diverse bedrijven die dus een bal hadden. Hoe dat dus dan ook eentje. Ja, dus dat was zeg maar nog in combinatie met de verenigingen samen dan. Ja. Oké. Hey, en wat is nu uit dit tijd eigenlijk het beste bijgebleven? De drukke tijd worden. Ja? Maar ga je niet iets heel ludieks hoe je van zegt met van goh, dat toch nu echt nooit meer vergeten dat gebeurd is? Ja. Het overvallig is mij, dat weet ik. Ja, dat overval je me met. Dat is leuk natuurlijk ook, een interview, hè? Nee, dat zou ik 1, 2, 3 niet weten. Nee, want je maakt gewoon ergens schoendingen met in zo'n periode. Ja. Drukke periode, schoendingen die je mee maakt. Je krijgt je natuurlijk de gekste cadeaus krijgen. Ook. En ook leuke cadeaus. Ja, het is gewoon, je zit je nou in een rollercoaster en dan gaat het gewoon door. Ja, dan gaat het gewoon door, Een week in, de andere week uit. Dus, ja, precies. Nou, als je dan op dat moment, als het seizoen voorbij is, dan werden ze natuurlijk afgetakeld. In ieder geval dan als land hier. Wie is dat voor u geweest? Val je een beetje in een gaat? Of wie? Nee, totaal niet. Nu is in de gaat gevallen, nee. En dat je natuurlijk met name ook met het wagenbouwen en zo goed door zit kunnen gaan. Ja. Nu zie je natuurlijk wel ook immers tot op de dag van vandaag nog steeds actief is, ook bij de scheupjes. Ja, dat klopt. Ja, dus je ziet in ieder geval niet uiteindelijk op de achtergrond verdwijnen. Nee, ik ben altijd nog alle jaren bezig geweest. Of bij de scheupjes of gerieren en een groentenoptocht. Ja. Toen nog ook al een jaar of 10, 11. Dus, maar dat merk je bij sommige mensen die prins zijn geweest. Die hebben gewoon gezegd van ja, voor mij is het goed geweest. En ik gewoon af en toe een keer een café met de vastelovens. En de anderen die zeggen weer ja, ik gewoon geer iets doen. Ja, jij zit natuurlijk zo'n vastelovend die wel heeft gezegd, ik wil geen iets blijven doen. Ik ben altijd van alles blijven doen. Dus ook zomers jureren en doorbieterstoernooi. Gewoon ze vragen, hey, zou je dat net willen doen? Ja, nou ja, dat doe ik wel. Ja, dat is het leven voor de vastelovend, hè? Ja, dat is inderdaad, ja. Ja, maar kijk ik in ieder geval wel terug op een hele schone tijd, denk ik, dat jaar 1985. Elke vastelovend jaar is eigenlijk een schoen jaar. Ja, maar dat was toch wel alleen maar een gouden rijtje. Dat wordt inderdaad met een hele schoen, dikke gouden aan. Ja. En een noes met te vergeten. Ja, nee, dat vergeet ik nooit van zijn leven. Ja, geweldig. Schoon om eens even het kijken in de tijd, Cor. En ik wil je dan ook heel erg danken voor je komst weer naar de studio. Heel graag gedaan. Ja, we hebben nog 1 aflevering voor die week, dus ik kan het niet voor die week weer ontvangen. Nee, dat hoeft ook weer een beetje van goed seizoen weer. Ja, goed. Cor, dankjewel. Dat is goed, heel graag gedaan. Nou, door dit jaar geen optocht is, kunnen we eens fijn over het kallen kallen over het bouwen van zo'n vastelovendwagen. Want wie ging het er vroeger aan toe? Wat waren de technieken? Wat waren de materialen?
Wie kon je aan die ideeën? Neem het allemaal maar op. Wie doen de verenigingen dat nou? Ja, ik ga eigenlijk vandaag 2 verschillende verenigingen hier in de studio gehad. Maar het is er einde geworden. Ik ga namelijk Ims van de Ketsersee gehad, maar die heeft zich helaas moeten afmelden. Maar ik heb wel Jeroen in de studio. Jeroen van Vastelandvereniging De Vervelers uit El. Ja, dat klopt. Een paar jaar geleden de Gouden Rog gewonnen ook. Zeker. Ja, dus ik ga eigenlijk keer met u eens even toch kallen over een paar dingetjes van de optocht. Want ik heb wel verschillende dingen voorbij u gekomen in de afgelopen weken. De materialen die mensen gebruiken, de technieken die ze deden, wie er geschilderd werd. Ik ben eigenlijk heel benieuwd. Wie dat jij als verveler zeg maar altijd uw proces bewandelt je om tot in de schone wagen te komen. Ja, dat proces begint eigenlijk al vrij vroeg in het eigenlijk zelfs voor het vastelovenseizoen in september. Dan ga je met de groep samenzitten, bedenk ze een motto. Over wat ze hebben. Meestal brengen verschillende mensen een motto in. Ja, er werd over gestemd of daar werd over gekaart. Er werden ideeën gewisseld, meestal in de kroeg, dus er werd ook gelachen. En dan rondje, als ze motto hebben, rondje oktober, begin november, dan beginnen de eerste bouwers met lassen. Ja. En ja, dan begint ze eigenlijk. Dus dan begint ze eigenlijk al naar de vasteloving toe te leven, om het zo maar te zeggen. Ja, en jij hebt dus denk ik ook gewoon altijd binnen de vereniging gehad dat je verschillende personen had, zeg maar, die ook in verschillende fases dan doorworen. Want in het begin zijn ze maar een paar. Ja, nee, niet iedereen kan lassen. Dat zou wel eindig zijn natuurlijk. Zou wel eindig zijn als iedereen het kost. Maar er zijn er een paar die er heel veel tijd in steken. En sommigen die komen dan op het letsel als ze moet geverfd moet worden. Ja, ik bijvoorbeeld ken nog niet zoveel, zal ik maar zeggen. Ik ben ook geen lasser. Maar je kunt voor de snack zorgen. Dat kan, of voor een beer. Of voor een beer, ja. Of een beer opdrinken, dat kan ook. Kan ook nog, ja. Precies. En die mensen zijn ook nodig. Ja, precies. Dan anders staat je helemaal ook weer in. Ja, dan schreef je toch weer van, ja, het beer is niet op. Nee, dus inderdaad. daarom. Nee, maar dan zijn er altijd mensen die meer doen. En het lasten, daar beginnen ze met. En dan zijn jongens die heel technisch zijn en die er heel veel plezier uit kosten halen. Dus ja, dan begint ze in november. Ja. En de laatste weken voor de vasteloving is natuurlijk altijd stress, want ik kom er op 10 af. En dan zou je de dag van tevoren, voor de optocht, ik zeg maar zelf is, stoor je nog. Ja, dat hebben we vaak gehad. Het laatste jaar met de Gouden Rog ga je dat niet. Toen waren we eigenlijk 2 weken van tevoren eigenlijk al klaar. Maar ja, van tevoren, we hebben een aantal jaar gehad, we een dag van tevoren nog dingen in de verf moesten zetten die nog niet terug worden. Ja, nou heb ik in de afgelopen weken best wel verschillende dingen voorbij u gekomen. Hè. Dat ze met gaas werkten, dat ze gingen plekken. Ik weet dat er verenigingen zijn die ook goed met Tempex doen of met foam. Wat voor materialen gebruikte jij altijd? Ja, de laatste jaren gebruikten we, de basis was dan betonstaal, dus dat werden met glas. We gebruikten Depron om toe te maken, zou ik zeggen. De Depron is eigenlijk het materiaal waar ze hamburgerbakjes van maken. Ja. Dus van die grote rollen is echt vrij bewerkend materiaal. En dan al papier-maché. En de koppen en de heng die wij haaien, die maken we van piepschoen. Dus dan blokken piepschoen en dan werden dat afgesneden en geshoord totdat ze de juiste vorm hadden. En daar werden dan geplakt. Ja. En dan nog geverfd. En deed je dan bijvoorbeeld ook wel eens koppen hergebroken? Soms, we hebben wel eens koppen gekocht, dus dat is ook van een andere groep een kop overnoemd. Maar het meeste maakten we zelf en verkochten we dan door. Ik kan me niet herinneren dat we een kop hergebroekt hebben. Of... Maar je zei ook van, we hebben wel eens een kop gekocht van een andere vereniging. Deed je er dan bijvoorbeeld wel nog het een en ander aan aanpassen? Ja. Dat werden altijd, het was altijd kaal, zal ik maar zeggen. Dus altijd gewoon het skelet, om zo maar te zeggen, op betonstaal. En dan maakten we zelf onze eigen ding ervan. Dus we werden nog geen aangemaakt of gaan aangepast. Maar ja, dat was echt, ik denk dat we nog maar 1 keer gehad hebben. En heel vroeger, we nog niet zo goed kosten lasten, dat we een kop gekocht hebben. En de laatste jaren maakten we eigenlijk alles zelf. Ja, hij al zelf gemaakt. Ja. Oké, ja, is goed. Nou, eigenlijk het vorige week ook heel even over het schilderij. En daar werd bijvoorbeeld gezegd met van ja, gewoon vroeger, daar gebruikten we helemaal geen vernis. Dat was gewoon zo. Nee, wij gebruiken ook geen vernis. Nooit gedaan? Nee. We gebruiken wel waterbestendige verf, zal ik maar zeggen. We hebben nooit een vernislaag aangebracht. Nee. En jij hebt natuurlijk denk ik ook bij heel veel andere verenigingen gewoon een hoop mensen die ook materiaal dan sponsoren. Ja. Dus dat je weinig zeg maar zelf hoeft aan te kopen. Nou, we hebben best wel wat sponsors gehad, maar die sponsors hebben bijvoorbeeld ook een geldje. We hebben sponsors gehad die ook een Natura sponsoren, dus materialen, maar de verf kochten we meestal zelf. Want wil je geen restjes gebruiken, wil je wel echt fatsoenlijke kwaliteit verf hebben. Ja. Dus
materialen, dat was vooral de Depron, betonstaal, piepzoom, dat soort dingen. Ja. Oké. Hey, jij zag het al, hè? De Gouden Rog heb je gewonnen. Ja. Wat voor gevoel is dat? Ja, dat was absolute waanzin was dat. Wij sowieso één hebben niet verwacht. En dan huur ze er op de plein, werden uitgeroepen. En de komst eigenlijk bij de laatste 3. En dan denk ik zo van ja, oké, we zitten bij de laatste 3. En dan zal het dat wel zijn. En dan staat er één zo'n ding van de groep op het podium. Zit ze bij de laatste 2. En als ze hem dan wint, ja, dat gevoel is niet te beschrijven. Dat is zo'n alsof je de Champions League wint. Ja. Ja, we hebben vaker wel een optocht gewonnen. Hè. Bij ons in de Turban L, ja, wonnen we wel vaker. Ja, dat is al een geweldig gevoel. Als je dan een weert wint, ja, dat is... Hij heeft nooit verwacht en dat gevoel dat... Ja, pure adrenaline is dat. Ja, dat geloof ik. Ja, dat geloof ik. Als je er al 6 maandje naartoe werkt, is dat geweldig. Maar is dat ook echt een eerste keer als jij aan het bouwen ziet, is dat dan echt gewoon ook het doel van we willen heel graag met Don voor de Gouden Rog? Of zei je gewoon van verluisteren, we bouwen gewoon een schoencreatie, we gaan er gewoon iets geweldigs van maken? Ja. En dan zien we wel hoe het schipstandje. Ja, precies. Ja. We willen zo natuurlijk zo schoon mogelijk wagen bouwen. Om aan de mensen te laten zien. We willen ze ook natuurlijk dan zo hoog mogelijk eindigen. Ja. Dat vuurt ze daar nog een beetje bij. Maar we hebben natuurlijk ook wel eens gefantaseerd over. Stel dat we de Gouden Rog ook wel een beetje gegrapt als we een wagen zoeken van ons. En dan denk ik van ja, dat was echt Gouden Rog waardig. Terwijl het echt schot was. Hè. Dat was gewoon van die ooierwagens die waaien. Maar ja, natuurlijk hebben ze het over. Maar Ja, dat. Ja, precies. Maar je probeert ze natuurlijk nooit taal uit te spreken. Nee, maar het gaat voornamelijk ook, denk ik, dat je heel veel lol met elkaar rijdt. Je gewoon laat zien dat je een schoencreatie hebt gemaakt. Ja. En dat je dan wat wint, dat is gewoon alleen maar metgenomen. Ja, zeker. Dat is ook zo. Zo'n Gouden Rog, want ik weet, dat is maar een heel klein dingetje natuurlijk. Hè? Ja. Ook wel eens kwijt geraakt? Ja. Oh jee. Ja. Wie komt dat? We waren volgens mij gefeest met onze groep in de Bijtjesclub in L, dus de kroeg. En als we feest hebben met onze groep, ja, en dat jaar komen we wel eens vaker te vuur zien, om even te met, wat de lobby even toes. En toen hebben we dat al laten liggen. Dat gebeurt ook wel eens in de kroeg, is op zich niet erg. En de dag daarna was kindervakantiewerk, die hij ook feest. Die hij daar rog gevonden, hij is er omgedaan. Ja, op zich geen probleem, maar daarna worden we kwijt. Dus wij via filmpjes, via Snapchat en via de filmpjes die wij hebben gekeken, we hebben met even let's omgaat, daar aangesproken. Dan zei ja, maar dat heb ik toch neergehangen, aan de deur. Wij gekeken, ja, ik heb een Gouden Rog, waren we daar kwijt. Dus zien we er echt 2 of 3 maandjes, dan wisten we echt niet wat we horen. En toen kwamen we erachter van ja, de poetsvrouw, die heeft toen ook de dagen ten oorlog gepoetst. Ja, die heeft hem verhangen. Die heeft hem in plaats van vuur aan de deur, aan de achterkant gehangen, aan de scharnier. Ja, en dan zoet hij dus eigenlijk 3 maanden lang tussen de deur. Dus iedere keer als de deur open toe ging, ja, zoet hij ertussen. Ja. Dus het was ook een beetje safe en zo van, man, dan moeten we nog, voordat we de Gouden Rog terug kunnen brengen, moeten we wel even rechtbuigen. Ja, dus even een no maken. Nee, ja, we hebben replica's gemaakt, maar we hebben de originele hebben teruggegeven. Ja, tuurlijk. Ja, hij wordt wel bijzonder dat dat dan toch gebeurt, hè? Ja, dan denk ik, man. Maar iedereen wil je dingen een keer om hebben. Dat is ook heel logisch. Is ook, ja. En ook in de deur was het, iedereen was geblieft met dat we tegen gewonnen hadden. Dus iedereen wilde een keer om hebben. Dus dan, ja. Hey, wie is nou met de vereniging? Want ja, er is natuurlijk al een aantal jaar even Simon niks. Maar ik kan me ook voorstellen, hè, de groep wordt jullie eigenlijk ooier. Ja, wij hadden toen een jubileumjaar, bestonden 11 jaar. Toen hebben we ook besloten van tevoren al dat ons laatste jaar zou zijn dat we bouwen. Ja, en daar hebben wij zeggen gegooid. Dus met welke reden? Omdat we ooien werden. Het kost best wel veel tijd. Het kost ook het geld. En je ziet dat niet kleiner willen gewoon bouwen? We lopen wel nog met optochten met. We hebben toen in 2019 nog met grote groepen metgelopen in L. Dus we doen wel nog dingen. Ook een leedjesavond. Dat doen we nog allemaal. Ja. Maar niet meer zo, zeg maar. Nee, en we organiseren nu in de zomer een vierde zomercarnaval in L. Dus ja, dat is... we doen nog genoeg, maar we doen niet meer bouwen. Niet meer zo fanatiek, zeg maar, dan wat het geweest is. Nee, we willen ook een keer echt vast lanceren. Als we in de wagen bouwen, maar dat snap ik. Hebben ze ook... dat snap ik. Best ze 3 dagen lang best smurren terug op en dan best ze kapot. Ik moet net zeggen, dat zijn heftige dagen. Ja, dat zijn heftige dagen. Ik weet er alles van. Ik heb als klein manneke ook deksel op net gelopen bij ons pap in de vereniging. Dus ik weet er alles van. Nou ja, wel ziek dat we eens een keer mochten kijken wie dat bij de vereniging in Elder aan toe ging. Want ik heb al zoveel dingen voorbij gekomen en ik herken er een hele hoop dingen uit. Ik denk de kikkersoog. Dus dat was gewoon om te zien. Ja goed, jammer dat we niet meer van die heel grote wagens misschien gaan zien vandaag.
Maar Nee, wel dat fijn. kan niet meer gebeuren. Denk ik. Maar wel, ja, nou ja, goed, zeg nooit nooit, hè. Nee, zeg nooit. Probeer ik toch een beetje te triggeren. Ja, ja. Dus, Er zijn een aantal mensen die al kinderen hebben, dus misschien over een aantal jaar. ja, maar die dat- moet je stimuleren. Ja, ja, dat die klopt. moet je gewoon stimuleren om Klopt. uiteindelijk door te kunnen gaan. Ja. Nou, Jij dat vergeet gaat die- zeker gebeuren. Geef ik die taken tegen Van Met. Komt goed. Goed, dankjewel Jeroen voor de komst naar de studio. Is goed. Dankjewel. Het was een jaar lang wachten, maar nu is het zoiets. Zo'n 14 dagen verbossen, ken ik mijn ei al niet. De klonen lichten boven, normaal onveus nog haar. Ik zit die echt gebakken, ook al vind ik half jaar. Ik besteed er iets van zuur, en net iedereen dit ik nu heer. Wat goed, dat was de lovenjes. Wat gaaf, man wat een belevenis. Wat goed is straks weer knallen en gek doen met z'n allen. Wat goed, dat was de lovenjes. Wat gaaf, Limburg is dan op zijn best. Wat goed, dat straks een feest heeft. En wij zijn er wie ieder jaar weer bij. Oh, hey, oh, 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 hey, oh. Oh, hey, oh, oh, hey, oh. Ik lach, ik dol, ik wazel, kronkelige kletskoeboet. Met zwiet, met factor 11, kleur ik mij nog in snoet. Ik draag heel vreemde pakjes en stond de raadscherk op. En zet een bruderhuurtje en de tent zelfs op de kop. Die besteden iets van zuur en dan iedereen dit ik nu hier. Wat goed, dat was de lovenjes. Wat gaaf, man wat een belevenis. Wat goed is straks weer knallen en gek doen met z'n allen. Wat goed, dat was de lovenjes. Wat gaaf, Limburg is dan op zijn best. Wat goed, dat straks een feest heeft en wij zijn er weer ieder jaar weer bij. Kijk de kunst naast in mijzelf in. Ze levenslustig op de band spring. Op alles dansen en elke wieskin. Is hem dat ik tot als schoon zich van de wies ben. Wat goed, dat was de lovenjes. Wat gaaf, dat is een levenis. Wat goed, en straks weer knallen en gek doen met z'n allen. Wat goed, dat was de lovenjes. Wat gaaf, Limburg is dan op zijn best. Wat goed, dat straks een feest heeft en wij zijn er wie ieder jaar weer bij. En wij zijn er wie ieder jaar weer bij. Oh, hey, oh, oh, hey, oh. Oh, hey, oh, oh, hey, oh. Hey! Ja, Ronald en Karin, je ziet er weer. Ja, Dat vind ik fijn. ja, leuk. Leuk, Ja. ja. Ben je ook? Dit zijn de momenten dat je moet denken aan oplossingen. Precies. En ik was je zo eens even aan het denken van, goh, wanneer zie je nou ook alweer heen geweest? En het jaartal weet ik niet meer. Maar ik weet nog dat het in de hoeskamersetting was. Gestinkt in de hoek. Ja. En je was bij het 5-jarig bestaan van de Gewoon Verweer. Dat was toen in Café de Hoek. Hoek, Ja, prachtig, was het ook. En nu zie je er weer. Ja, fijn. Hartstikke Ja. ziek. Ja. Ik hoef echt niet uit te leggen in wat voor tijd we zitten. Hoef ik bij de kikker ook niet te doen. Dus natuurlijk wel eindelijk. Jij doet in de studio. Dat klopt, joh. En zeker in het najaar, en dat is voor mij dan van juli tot oktober ongeveer, dan is het volledig studententeken van de vastelovens. Altijd heel veel vastelovensverenigingen en groepen komen mee opnemen. En die mogen ik dan arrangeren en produceren. En daar heb ik het heel druk mee gehad. Ja. Ik heb alles aangenomen wat ik met kost kriegen, zoveel mogelijk. Het waren ook ontiegelijk veel liedjes dit jaar.
En dus ja, die waren eigenlijk allemaal begin november klaar. En eigenlijk, ja, nu is het dan weer een beetje vetjes dan tegen, zeg maar, dat er niks op volgt, Jan. Maar ja, ik heb het heel druk gehad, inderdaad. Maar ja, dan, als het dan zo druk is met andere artiesten, waar nog ook tijd om voor zichzelf wat te kunnen doen? Ja, dit jaar wil het dus inderdaad tegen. We gaan een liedje zo wat in de steger staan en hoe je dat afmaken. Maar ik ga het zo druk dat ik op les eigenlijk niet. En kost, normaal is de deadline voor ons LVK-inzending, dat is van 6 december. Ik kreeg het voor de 10 niet af. Nee. En toen hebben we eigenlijk al besloten, of gewoon we rustig iets maken, dat doen we niet. Dan laat het gewoon liggen tot volgend jaar. Niet weten dat het weer zoiets weer. Nee, natuurlijk. Dus ja, achteraf, we hebben een heel fijn liedje klaar liggen, maar we zijn eigenlijk blij dat we het toch kunnen laten liggen voor volgend jaar. Ja, maar ik denk ook dan, Karin, dat je gewoon tegen elkaar ook zegt van, ja, maar als we iets doen, doen we het goed. Dan moet je achter staan. Ja, dan moet je sowieso achter staan. En inderdaad, het moet ook op tijd klaar zijn. Het moet gewoon kloppen. Het moet afzien. Nou, je hebt natuurlijk wel nog iets anders tussendoor gehad. Het was het WVLF. Ja. Want daar zijn je natuurlijk heel erg bij betrokken. Hè? Ook met de liedjes die gedaan werden, maar ook om het door allemaal te presenteren. We hebben echt ontzettend veel geluk gehad dat het eigenlijk nog een van de laatste uitzendingen zijn geweest. Zondag 7 november in het theatercafé. Vlak voor alles dicht ging. Vlak voor de lockdown, Ja. Nou, ja goed. Vorig jaar had je natuurlijk al zo'n lastige tijd gehad. Ja. Dan denk je op een gegeven moment van, ja, komen we doorheen, gaan we naar nieuwjaar, dan kan het verder. Maar ja, nu zit je er weer en heb je dan niet zoiets met van, ja, dan hou je er met mij op. Of, nou kennen ze natuurlijk niet, hè, maar... Rob, jij stopt er toch ook niet mee? Nee, alsjeblieft niet. Nee, alsjeblieft niet. Nee, want mensen wie hebben we wel nodig als artiesten. Nee, dat gaat er niet gebeuren. Dat zit zo diep van binnen. Dat doen we zo keer om liedjes te zingen, om mensen te enthousiasmeren. Dat is goed zo. Er is als je een zaal liet en je krijgt je applaus, dat wij zelf als buurman ook. Dat doe je het voor. Dat ploetert je voor. En dan moet je dat twee over ploeteren, wat het dan ook is. Dat blijven we wel doen. Ja. Nee, dat doe je in ieder geval goed. En ik ben in ieder geval ook blij dat je tegen mij hebt gezegd, tuurlijk Rob, we komen er toch gewoon weer. Ja. Dat is een mogelijkheid die er is. Dus daar ben ik echt heel blij mee. En ik zou zeggen, geef er nog een keer lekker van Jetje. Doen we daar. Met een schoon rustig nummer gaan we zingen van Mark Boma. Zit het een paar jaar over ons geschreven. Vastelovend, ik zal op dich wachten. Gegeven tot op de laatste minuut. Ik heb gelachen, gezongen, genoten. Ik had het niet van mijn leven, nog in het flammetje toch goed. Maar heb op dit rand dus niet al besloten. Vastelovend, vastelovend. Ik zal op dich wachten, al weet het niks voor. Vastelovend, vastelovend. Adieu tot volgend jaar. Zondagmiddag, het zonke dat stroot. De optocht, ik luurt de stroten. Het is de sfeer die alles bepoort. Besef me, ik kan het niet laten. Het is wie het was, wie het is, wie het moet blijven. Al wordt het niks voor. Ik zal je niet overdrijven. Ik heb niet alles gegeven tot op de laatste minuut. Ik heb gelachen, gezongen, genoten. Ik had de tijd van mijn leven, nu giet het flankje toch goed. Maar heb op vier hand gelijk al besloten. Vastelovend, vastelovend. Ik zal op dich wachten, al weet het niks voor. Vastelovend, vastelovend. Adieu tot volgend jaar. Dinsdagavond, de mering stroomt voor, om samen te te delen. Vastelovend, dit is van de loop. Dat hier dus nog nooit vervelen. Maar eens komt het kind, plus de prins weer zijn verre. En dan word ik me God op alle dagen weren. Ik heb dit alles gegeven tot op de laatste minuut. Ik heb gelachen, gezongen, genoten.
Ik ga de tijd van mijn leven nog in het flankje tegemoet. Mijn avontuur had gelijk al besloten. Vastelovend, vastelovend. Ik zal op dich wachten, al bij het niks voor. Vastelovend, vastelovend. Adieu tot volgend jaar. Ik zal op dich wachten, al bij het niks voor. Vastelovend, vastelovend. Adieu tot volgend jaar. Adieu tot volgend jaar. Vandaag weer aandacht aan de verenigingsmedailles. Want als hij een medaille krijgt, zoals ze in het liedje natuurlijk zeggen, mijn grootste winst, een medaille van een prins, dan zie je groots op. Maar ook op een verenigingsmedaille kun je erg groot zijn, want ja, die krijg je natuurlijk ook niet zomaar. Dan moet je toch wel iets heel schoons voor de vereniging betekenen. Ik heb vandaag de moezevangers bij mij in de studio. Guus Pieters, welkom. Goedemiddag. Dankjewel. Jij hebt er ook een aantal metgenomen en met name een aantal pinkjes. We gaan het gewoon eens even doornemen. Gewoon er eens even 2 bijpakken. Want deze 2, dat ligt wel heel erg op elkaar. Dit zijn de gelegenheidspinkjes. Goof jij bij mij aan? Ja, klopt inderdaad. Die je dus krijgt als er een jubileum is. Of dat je adjudant of dergelijke zit. Dan kon je voor zo wat een aanmerking. Ja, dus wat we door hebben inderdaad. Hè, de onderste, dat is van ons laatste jubileum 3 keer 11 jaar. Toen hebben we een schoon pinkje laten maken wat dat we onder de vereniging hebben verspreid. En daarbovenste daar kreeg je eigenlijk de partner van de prins. Nadat het seizoen is afgelopen. En ook de adjudant van de prins. Ja. Dus dat die een schoon aandenken hebben. Ja, een schoon herinnering had. Ja, zeker. Aan het schoon seizoen wat dat ze gaat. Ja, dan heb je er. Die lieken een beetje op elkaar. En je zag het. Ik vind ook wel dat je het heel goed doet. Dat zie je natuurlijk bij meerdere verenigingen dat het tegenwoordig ook lekker gebeurt. De onderste, daar zit blauw in. Die is voor de Bonte Ovenschoofje aan. Ja, dat is voor de Bonte Ovensje groep. Dus we hebben een aantal Bonte Ovensartiesten. En dat zijn niet altijd de mensen die dat ook heel herkenbaar in het park bijvoorbeeld zoals ik zien. Dat zijn gewoon mensen van de dorp die dat met de Bonte Ovensje bijvoorbeeld meedoen. En om die toch een beetje herkenbaar te hebben, hebben we door een pinkever gemaakt. Ja. En die mogen ze inderdaad dan dragen gedurende het seizoen, zodat ze ook herkenbaar zijn als in die Bonte Oventje. Ja, want krijg je inderdaad mensen die meedoen bij de Bonte Oventje hebben gewoon een draagmedaille, maar je kiest ervoor in de vorm van een pinke te doen. Klopt, inderdaad. Ja. En daarbovenste, dat is eigenlijk ook zoiets gelijkwaardigs schoofje aan, hè? Ja, daarbovenste dat is eigenlijk een bedankspeltje. Dus daar geven we bij gelegenheid u dan aan personen, leden, maar bijvoorbeeld ook niet-leden die dat een bijzondere betekenis voor ons als vereniging hebben of hebben gehad. Ja, dus als mensen bijvoorbeeld wel even, omdat het nood er toch bij ligt, van de bond over, dus dan stopt je immers. Dan kan dan zeg maar daar nog krijgen voor dat de bewijzen van 20 jaar heeft meegedaan. Bijvoorbeeld, en dat is heel variërend van mensen inderdaad, bijvoorbeeld zoals hij aangeeft, die bij de bond over heel veel hebben gedaan. Maar ook mensen die dat achter de schermen veel hebben gedaan, of nog altijd veel doen. Daarvoor geven we de hele goed. Ja. Dan heb je ook 2 draagmedailles. Ja, klopt. Ik zie al inderdaad dat ze heel erg lang bestonden. Ja, die gaan al even mee inderdaad. Wat zie je mee precies? Deze, dat is een kleinere draagmedaille. Die wordt onder andere aan de leden van de kapel uitgegeven. Maar ook aan de dames of partners van de Raad van 11. En daarboven, dat zul je dadelijk ook bij de andere draagmedaille zien. Daar hebben we dan... De schildjes. Die is hetzelfde, maar dan een stuk groter. Die is hetzelfde, maar dan een stuk groter inderdaad. Deze specifiek, met ook die dingen eraan. Ja. Die is van onze vorst. En deze is inderdaad wat groter. En daarboven daar zie je dat er wat schildjes op zitten. En daar zetten we eigenlijk op van wat is de mens, vrouw voor de vereniging eigenlijk
no of geweest, bijvoorbeeld prins, vorst. Dus waar eigenlijk immers gewoon zijn functie is, dat kun je in zo'n scheeltje kun je dat er eigenlijk van boven te stonden. Klopt, Ja, en dan hebben we nog 3 pinkjes. Ik zal ze niet allemaal pakken, maar want die heb je in het brons, zilver en goud. Ja, Gewoon klopt, aan. inderdaad. En dit zijn dan, laat me gooien, de pinkjes die je krijgt, dat je zoveel jaar dat ziet. Inderdaad, dat zijn de jubileumpinkjes. Dus als staat er immers een jubileum met 1 keer 11, dan krijg je een bronzen pinkje, 2 keer 11 een zilveren en 3 keer 11 een gouden pinkje. Ja. En dat is misschien, wat niet is, kan natuurlijk nog komen, maar stel dat je nu immers zegt, straks bijvoorbeeld zo ontiegelijk lang geleden, stel meer dan 50 jaar wat duurt, kun je dan misschien ook nog wat voor, of doe je er al wat voor? Kan natuurlijk ook. Ja, we zijn nu natuurlijk op dit moment bestaan we nog niet langer als 3 keer 11. Ons volgende jubileum is over een jaar of 5 geluivig en dan gaan we 4 keer 11 jaar bestaan. Dus dan moeten we inderdaad wel wat bedenken want we hebben nog altijd een aantal van ons oprichters binnen onze vereniging. Dus daar zullen wij inderdaad nog wat veel moeten gaan bedenken. Wat hebben we daar nu als waardering aan gaan geven. Maar daar zal zeker ook straks een waardering tegenover gaan. Ja, dus dit wordt eigenlijk straks natuurlijk alleen maar uitgebreid. Ja, dat is natuurlijk het schoenen ervan. Ja, wie ging het bij u in zijn werk? Want dat is bij elke vereniging anders. Hè? De ene zit van luister, wij doen echt pure mensen die bijvoorbeeld lid zijn of die echt wat doen voor de vereniging. Maar je ziet ook wel eens dat er je gaat op bezoek bij een andere vereniging. Je gaat bijvoorbeeld bij de pinmakers of je gaat bijvoorbeeld bij de zoutmalen of bij de heiknuiters. Kan immers dan ook een van die krijgen? In principe niet. Van u is het in principe allemaal intern. En als dat weer een waardering naar een andere vereniging of een ander dorp uit willen spreken, dan doen we dat in de vorm van een geschenk, zeg maar. Ja. Dus bijvoorbeeld deze, hoe we het net over haaien. Dus dat je zegt van bedankt dat je bewijzen van zoveel jaar iets hebt gedaan of zo. Dat is gewoon geen optie en dat te geven. Moet het heel uitzonderlijks zijn. In principe is dat inderdaad voor de leden. Voor de mensen die voor onze vereniging wat betekent. Ja. En wat doe je dan zeg maar als vereniging? Beslis jij zelf van dit gaan wij nou aan immers geven? Of mogen ook immers zeggen van goh, die jongen of dat meisje doet al zo lang mee in de optocht of al zo lang zitten die bij de kapel. Wil je het niet de stiel om die in het sunken te zetten? Wie giet dat? Dat is eigenlijk tweeledig. We zullen altijd van het bestuur daar een functie in hebben en mensen daar een voordragen. Maar ook natuurlijk als dat mensen anger gewoon leden van de vereniging immers aandragen, dan zullen we dat zeker ter harte nemen. Maar uiteindelijk wordt het wel vanuit het bestuur dus wel beslist van of dat wel of niet gaat. Maar aandragen, dat gebeurt natuurlijk vanuit het bestuur zelf, maar ook vanuit leden of mensen. En gebeurt dat dan bijvoorbeeld jaarlijks? Of is dat of wisselt je het? Ja. Dat wisselt, bijvoorbeeld die bedankspelletjes, dat is gewoon een gelegenheid. Het kan een jaar zijn dat er meerdere uitgereikt werden, maar het kan ook goed een jaar zijn dat het niet gebeurt. Nee, oké. Ja, het is gewoon leuk om eens een keer daar wat van te zien, want je ziet dat mensen het dragen, maar je weet er de functie niet van. Nee, en dat is leuk om dit nou natuurlijk een keer zo in kaart te brengen. En inderdaad, gewoon gezegd dat er kunt er nog een jubileum aan, dus er gaat ook wel weer wat nou straks komen. Dus dat is wel weer gewoon voor de mensen dat ze ook weer eens hebben om naar u te kijken, want er gaat weer wat nieuws komen. Precies. En wie weet natuurlijk wat er nog iets ook bij gaat komen. Dat misschien het ooit eens een keer immers een leuk idee dat iedereen denkt van, moeten we gewoon doen. Dat kan altijd, ja zeker. Hartstikke schoon. Ja, leuk dat we dus mochten kijken in de keuken van de medailles van de vereniging zelf. Ja. Dat is weer eens een keer wat anders. Hey, ondanks dat we natuurlijk toch in een hele vervelende tijd zitten, kon ik het wel zeggen. Maak er even gewoon op uw manier een fiche van. Gooi je vastelovens. En heel snel naar een moment dat we wel weer samen de Polonaise kunnen lopen en een pot bier kunnen drinken. Precies, dat hopen we natuurlijk dat het heel snel weer gaat komen. Ja. Zeker, goed. Guus, dankjewel. Ja, jij ook bedankt. Als Lesterwagen in de optocht zie je altijd de Prinsenwagen met dan natuurlijk de stadsprins bovenop, die de optochtdeelnemers aan het toespreken is als de route begint. Maar ook natuurlijk de mensen op de straat even toespreekt. En we gaan het dus hebben over zo'n Prinsenwagen. En we hadden een hele bijzondere, namelijk de Prinsenwagen uit de Beekstraat. En daarvoor heb ik Jacques Paulussen bij mij aan tafel staan en William Meuzen. Mannen, goedemiddag. Welkom in de studio. Dat is toch wel wat historisch, zo'n Prinsenwagen. William. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. En zeker uit de Beekstraat, denk ik. Zeker uit de Beekstraat, want ja goed, de Beekstraat was van vroeger uit, en Jacques kan dat ook beamen natuurlijk, de Prinsenstraat, hè.
Want we hebben er nogal wat gehad. Ik moet net zeggen, die hebben er heel wat afgeleverd. Ja, en we hebben er zelfs gemaakt die niet in de Bierkstraat woonje, maar op de Merentje, net op het laatste stukje. Jaak en van Pieters. Jaak Pieters. Maar is dat dan iets wat dat dan bijvoorbeeld... wat gezegd van, we hebben er ook een hoop gemaakt die niet uit de Beekschot komen. Is dat dan toch Nou, een soort... hoop, dat was er eigenlijk één. Ja. Maar goed, we hebben nogal wat prinsen gehad. Ja, maar dat is volgens mij ook best een kick om zoiets te mogen maken. Nou, als ik dan kijk, ik was nog vrij jong. Mijn eerste wagen, die was in 74 van Jaak Pieters. En later van Jaak in 78. Dat was voor mij natuurlijk als jong die op een creatieve school, dus in Bokstel op Sint-Lucas. En als pap, dat was er een, en ja, die maaide die, maar ik moest die tekenen. Ja. En dan moest dat uitgevoerd worden. Dat was, als vader, die ging helemaal, die zat altijd te wachten van, komt er nog eens een keer heen, komt er nog eens een keer. En hij had er al meerdere gemaakt. Mm. Dus ja. En als jong, gooi je er dan in met. En dan was ik gewoon 3 weken niet naar school. Ik mocht van de pap niet naar school, want ik moest met hem met helpen. En de pap werkte toen later bij Unicum gewerkt, maar daar had hij soort bij... dat lees op het puntje van de tong, Sintje. Ja. Ja, we hebben gisteren Port Prinsendag. Ah, ja. Oh, kijk. Dat verklopt alles. Dat verklopt alles. Dat ging dus ook 2-3 weken niet werken. Nee. Het moest af. En dat was altijd kort dag. Ja, want jij vertelde me van, ik ging wel eens 3 weken gewoon niet naar school leren. Nee. Dan zag ik vader, blijf met thuis. En dan zaten we in de loods. En dan waren we aan het ijzer buigen. En later worden het de ruskes voor je, hè? Want daar stond de Bierkstraat wel een beetje bekend, jongens. Ja, want dat is iets wat ik dus inderdaad gehuurd heb. Want dat is wel iets voor mijn tijd. Daar ben ik ook gewoon heel eerlijk in. Maar er zitten nogal wat ruskes op zijn wagen. Ja, dat klopt. Want op de Prinswagen dat was een Concorde was gebouwd. Met op een stert een wereldbol. En er zaten 80.000 ruskes in. En die zijn allemaal met de hand gevormd. En die heel parkflat en... daar was ook een vrouwke wat blind voor, dat heeft ook nog zelf duizenden ruskes gemaakt. Ja. En die worden dan, wat ik gehuurd heb, in gaas gedrukt en dan omgebogen een beetje, dat ze bleven zitten. Ja. En later hebben ze, omdat ze ringel verwaaien, hebben ze op een gegeven moment toch maar nog ingespoeld met hoorlak. Mm-hmm. Als het ging regenen, dat ze niet verslakkerde de bloemetjes. Ja. Want het klopt, jij zaak. Zie je een van de laatste geweest in zo'n Prinsenwagen heeft gehad? Ik word een van de laatste die in de ja, ze hebben altijd een Prinsenwagen gehad, maar niet nu wordt het door de rockstekers gebouwd. Ja, nu is het gewoon de vaste Prinsenwagen. Maar ik heb het dan echt even over de Prinsenwagen uit de Beekstraat dan. Ja, zie je een van de laatste geweest? Van de Beekstraat ben ik de laatste zo. Ja. Vind je het dan nog niet jammer dat een prins geen eigen Prinsenwagen meer heeft? Ja, ik zou dat jammer vinden, maar ik weet niet wie die nou prinsen er tegenover staan. Ja. Net zo goed als ze tijd veranderen, dat staat ook veranderd. Ja. Dus dat is heel normaal zo. Wat vind je ervan, William? Ja, ik zie een wagen van de buurt. Is natuurlijk wel kei chic, hè. Maar vroeger wie weer de wagen gemaakt hebben nog voor zaak. Daar had je ook een buurt. En we hadden mensen te weinig. Maar evengoed werd er een wagen gebouwd. En wat deden we dan? We gingen naar de parkflat. En we zagen van, ja, die mensen die zitten daar lekker achter de geraniums, de meeste. Die kunnen meedoen. En die vonden dat helemaal geweldig. Dat ze ook er stukje bijkosten dragen aan de huisjes voor je. Ja, maar ik huur dan weer taxi douche, maar dat zijn er een hoop, joh. Ja, met wie lang zijn die mensen er wel niet mee bezig? Nou, die worden toch 2-3 weken worden gelijk. Dat ze begonnen in november dus. En dan moest er materiaal komen. En dan ging de vader naar Jo Wolter. Naar de papierfabriek. Of de opslag. Ja. En dan Jo, die was, broer, neem je maar een rol met. En dan werd dat een stukje beplakt, maar de rest was allemaal ruusjes. Ook de Concorde die we gemaakt hebben, die was helemaal van ruusjes gemaakt. Alleen de naast, die schuin naast die erop zat, ja, dat was dan metaal. En voor de rest werd het opgevuld met ruusjes. Ja. En dat kwam allemaal van de parkflat, de meeste af. Nou, als ik dat dan zo huur, wie jij dat eigenlijk allebei vertelt, dan zijn er gewoon ontiegelijk veel mensen betrokken om eigenlijk zo'n wagen te maken.
Ja, je kunt het niet alleen. Je kunt je Ja, dingen dat niet klopt. vergelijken met gewoon een wagen die in de optocht mee loopt. Er werken ook heel veel mannen mee, tuurlijk. Maar, maar dit is wel iets heel Ja, speciaals. maar dit wordt ook door de hele buurt gedaan. En net zo goed als de Parkflat, maar daar had je nog, toen had je nog een hechte buurtvereniging. Mhm. En dat is tegenwoordig veel minder. Ik denk ook niet dat het nou mogelijk zou zijn nog een wagen te bouwen van een straat doet hoe Nee. een prins wordt. Nee. Ja, dus daarom is het misschien eigenlijk goed dat er gewoon standaard een prinsenwagen is hoe de prins dan opsteert. Ja. Ja. Ja, uitzonderingen bevestigen de regel. Als er een weer komt die het wel duurt. Ja, Dan ja, zal- laten we in ieder geval Dat zeggen. laten we dan aan de rocksteker zoeken. Ja, nee, maar laten we vooral ook zeggen van goh, mochten er nou mensen zijn hoe dat er straks bij gebeurt, zit er immers prins wordt en zo'n buurt of een vereniging denkt van ja, daar moeten we wat voor doen. Ja. Zeker doen. Ja. Toch? Ja. En het was een hele grote wagen, want als ik door de Langstraat ging, moest ik me eerder een keer bukken om onder de verlichting door te gaan. Anders stoel ik niet met een kop. Ja. Ja, dat En je werd, moest er ook inklimmen met een heel grote leier, want ik kost vanaf dat ik erin zoet, kost ik tot Noordenoptocht er niet meer uit. Want er was een lang leier, moest ik opklimmen en zo in de korf komen. Ja. Daar kun je misschien ook nog wat over Ja, vertellen, ja, wat goed, dat voor risico's dat waren. was de bovenin. En dat was hoog, hè. En zijn vader, die Maar wat voor huurtje hebben we het dan? 4 meter. Ja, denk ik. dat denk ik. Ja? Maximale huurtje. En dan gingen we die straten af met een stek. En dan gingen we meten van ja, tot zo wiet. En dan werd hij met zoveel korter gemaakt. Dus iedere keer als Sjaak moest hij helemaal in de korf en die ging dan net zo wiet van die lampen af of Ja. van een rood af. Zo. Ja, want dat kan ik wel voorstellen dat je ja, ook met het bouwen van zo'n wagen moet je toch rekening houden met de huurtje. Ja, maar we gingen altijd tot het uiterste. Dat snap ik. Dat snap ik. Dat was ook een beetje de lol ervan. Ja. We kregen natuurlijk wel, maar je moet hem zo hoog maken en hij mocht niet breien als zo en niet langer als zo. Dat ik niet zo nou. Ja, en ik ga je vuur, ik ben maar klein, dus ik stoerde niet zo gauw. Nee, hoef je maar een heel klein beetje dit te doen. Even door de Ja. knieën te zakken om eronder door te kunnen. Ja. Dus. Nou, moet wel, en als ik het zo huur, kijk, ik zeg al, het is veel minutief, maar ja, ik vind het wel echt heel chic om te huren. Dat moet toch een fantastische periode zijn geweest. Ja, dat was het ook. En ook, wij hadden met de buurt dan ook eerder jaren een viersdorven. En dan ging het er gewoon tegenaan. En die hebben heel wat gehad in de loop van de jaren. Ja, dat geloof ik, ja. Dat geloof ik. En hij ook al die mensen die daar die ruskes allemaal maken, ja, die gooien natuurlijk enorm bedanken en betrekt je er ook bij dan. Ja, maar dat was gewoon ene ongerheen. Je had gewoon de mensen die voelden zich ook betrokken en die deden dat ook voor de prins. Dat was gewoon een eer om door aan met te doen. Ja. Zo werkt het. Hij denk ik eigenlijk meer gehad is hij die buiten dan wisten ze al wie later het was. Nou, als je Ja. huurde dat er een prins uit de straat wordt, dan wordt er gelijk een vergadering belagd om te zeggen wat gaan we ermee doen. En dat was unaniem, we gaan een wagen bouwen. En wat, ja, dat werd dan door de technische ploeg gedaan. Ja. En ik mocht hem passeren, weet klaarsong om erin te kroepen. Ja. Voor de optocht. Ja, maar weet je het toen wel, Jacques, dat ze ermee bezig waren of dat Ja, helemaal ik niet? wist, maar wat wist ik niet. Nee. Ik mocht hem niet zien. Was echt op de dag zelf. Alleen op de dag van de optocht mocht ik hem zien als eerste zien. Ja. Dus dat was ook heel uniek. Ja, en dat alleen al was ook voor ons natuurlijk. Hè. De prins komt naar zijn wagen, naar zijn wagen kijken. Ja. Dat was toch wel spannend. Daar had je toch wel kriebels in de boek van ja, vind je het wel schoon? Hebben we het wel te goed gedaan? Ziet het er netjes uit? Want dat was natuurlijk wel een eis die we onszelf stellen. Hè? Want we maken wat. We maken ook wat schoons. Maar is het ook perfect? Want we boeien altijd het beste van het beste. Ja. Ja. Spannend moment denk ik voor twee kanten. Ja. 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 Ja, chic. Ja. En de Vergelijking nooiers die natuurlijk. stonden er ook 100% achter, want die gingen al zijn leven met. En die, als ze even niet helpen, helpen ze elkaar ook bij de optocht. En bij het maken van de wagen hebben ze ook veel oren ingestoken. Ja. Nou, het is gewoon om dit soort verhalen te huren. Ja, zeker met de ooiers, ja, dat weet ik dan ook nog. Ja. Hè. Daar hadden we het net nog over. Dan kwam papa en mama van Jaak en dan moeder dan van, als Stefanos dit ziet, dat vind jij keiziek. Ja. Ja. Ja, Ik zei, maar we niks vertellen. Nee, we vertellen niks. Maar dat doe je het voor. Ja. Dat doe je Ja. het voor. Dat Nou, was ik vond het wel schoon om het eens over te hebben. Ja. Ik denk dat vooral een nieuwere generatie die nu aan het kijken is, dat die dit nog nooit hebben geweten en dat die wel hebben gedacht, wauw, dat is toch enorm ziek geweest vroeger. Ja, wat het schoene was, dat je kreeg in één keer een verbinding met iedereen. Kijk, normaal loop je door de straat en je zwijt je aan. En nu was in één keer
iedereen pijzig bij je. Ja. En daar die ook iedereen aan met. Daar was er geen einde deze af van, dat ga ik niet doen. Nee. Dus dat is goed. Was wel, dus dat is echt goed. Ze zaten nog weer, we hebben weer een prins in de stroop. Ja. Is nog goed een liedje opgemaakt, hè? We hebben de prins in de strot. Ja, dus, dat klopt. Goed. Hey, hartstikke bedankt voor de komst naar de studio. Heel schoon om te kijken wie dat er vreugde aan toe ging. Tot zover dan ook deze aflevering van Dogonverweer. Volgende week, dan is alweer de laatste aflevering van dit seizoen. Die het gaat echt veel en veel te snel voorbij. Maar eerst volgende week is een goed gevuld programma bij je in de hoeskamer brengen met een oud-prins uit 1993. We gaan natuurlijk weer kallen over de optocht en over de muziek van Vreuger. Heb je de uitzending nog gemist of deels gemist? Wil je het gewoon heel graag nog eens terugkijken? Het kan natuurlijk allemaal. Vandaag even wel een klein beetje een aanpassing. Vandaag pas na 8:30 kan je de uitzending terugkijken in verband met het uitzenden van de halve finale van het LVK op ons televisiekanaal. Morgen, dus maandagavond om 6 uur en om 10 uur, zo wie normaal kun je het ook gewoon terugkijken op ons televisiekanaal. En zelfs volgende week zondag in de morgen om 9 uur, als je denkt, goh, dat we nog even lekker in komen, bekijk je hem terug. En zoals ik zag, ook online kun je het natuurlijk gewoon allemaal terugkijken. Volg ons op Facebook, facebook.com/Dogonverweer. Ik ga al mijn gasten via deze week bedanken voor hun komst naar de studio. Jij bedankt voor het kijken en heel graag tot volgende week. De laatste muzikale klanken die zijn natuurlijk voor Ronald en Karin. We zien ons binnenkort weer. Het hinkt weer in de locht, er is wat machtigs aan de hand. Het vastelovendvieren zit weer in de windbeslaan. We zien de mensen stralen, kriegen zware schuw gezicht. We leven wie de winter zwijgt, we willen ons zo licht. Onze winters nog, dit is voorbij. Alles op de kop. En de lucht is gevuld met lichtjes. Alles wordt heen weer opgevleurd. Want de herten van de mensen zijn door rood, geel, groen gekleurd. Wat in de mensen schoen verkleid. Met letjes, jasjes, hoedjes, pruikjes, smink en gekkigheid. En ook de muzikanten zingen meer op ieder lijn. De ene zingt een andere blues of houdt je tamboerijn. Want die hiel is niet, ga ik weer voorbij. En kijk nou toch eens heen. Hey! Limburg leeft met de vastelovend. Limburg leeft met die dag weer op. Van de mergen tot de oven stiet hij alles op de kop. En de lucht is gevuld met lichtjes. Alles wordt heen weer opgevleurd. Want de herten van de mensen zijn door rood, geel, groen gekleurd. Dit wordt zo geweldig, ben je weer een les. En eindelijk weet ik zeker, dit is Limburg op zijn best. Hey, hey, hey. Limburg leeft met de vastelovend. Limburg leeft met die dag weer op. Van de mergen tot de oven stiet hij alles op de kop.